Goedemorgen. Goedendag. Goedendag. Wat een leuk tafereeltje is dit, zeg. Ja. Ja. Is dit een volksverwoezing? Dit is een volksverroezing, ja. Goedemorgen. Goedendag, ja, ik heb wel iets zeggen. Hoi. Goedemorgen. Goedemorgen. Morgen. Goedemorgen. We vliegen alles erbij. Nee, te lang die mevrouw in beeld, Rudy, want die maakt reclame voor wat wel van dat waterig Beirut. Oud-Amerika. Hey, is de wagen van ons? Ja. Oh, wat leuk. Ja. En de Zeus kunnen zeggen, maar dat heeft natuurlijk met de persoonlijke smaak van de eigenaar te maken van, er moet gaat aan gebeuren. Of Ja. is het precies zo de bedoeling eigenlijk? Nee? Nee, ik heb hem zo gekocht, maar de bedoeling is inderdaad, dat is, ja, dat moet gaan gebeuren, maar ja, nu het verroezig over hem een beetje opknappen. En snel wegduiken. Ja. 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 Dus er moet gaat aan gebeuren, Ja. maar hij rijdt wel. Hij is technisch 100%. Hij is 100% in orde, maar alleen optisch moet er het met gaan gebeuren. Maar ja, ik vind ook jong, want bijvoorbeeld die beschildering op die deur, dat is dus de Amerikaanse Esso benzine. Oké. Ja, en dat is dus weg. Als ze hem dus gaat restaureren, dan is dat verdwenen. Nee. Nee, Ja, maar nee, dat moet- want daar wagen heeft natuurlijk wel een bepaalde geschiedenis. ja. De meneer, de Amerikaanse meneer, de Doug, heb je hem er ook van gekocht? Nee, er is er wel van gekocht, maar ik heb hem weer van een die hem dus naar Nederland heeft gehaald. Heb ik hem ervan gekocht, ja. En wie gaat dat dan? Gaat dat via internet of zo? Ga je ze dan zoeken? Ja, via internet, ja. Ja. En Ja. dit is precies wat je woeit. Dit is voor hebben nog zijn, en dit is een jaar al. Ja, voor hebben nog een Mustang, dus voor hebben een beetje de Amerikanen tikken. Oh, je hebt een Amerikanen-tik. Ja, ja. Ah. Ja. Ja. En wanneer heb je dit tik gekregen? Een aantal jaar of 10 terug is dat begonnen. Ja. Altijd autofreak geweest. Ja. En sinds 10 jaar een beetje in de Amerikaanse tour. Ja. Maar gaat het nog verder dan auto's? Ja, Is het hoes ook ingericht? Met... Hoe is het met westernzadels? Ah, kijk. Ja, ja. Ja. En zelf ook in Amerika geweest? Ik neem aan van... Nee. Nooit? Nee, nog nooit geweest. Nee, want ik ben geen reiziger. Nee. Oh. Je ziet me hier immers van Roendemhausen. Ja, we hebben Friese per, dus ja, dan wordt het lastig om dan lang weg te gaan. Hè. Wat een grappige combinatie. Ja. Nou ja, ook weer niet. Ja. Als de western... Daar komt er dan op te liggen, het westernzadel. Ja. Serieus? Ja. Ja? Ja. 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 Want ik zie eigenlijk zelden dat mensen op Friese echt rijden. Ja, ja, maar toch, het gebeurt toch wel. Ja. Ja? Ja. Ja. Hoeveel peert heb je? Veer. Allemaal Friese? Allemaal Friese, ja. En daar prot je ook Fries tegen? Nee, die verstaan ook plat. Ja? Ja, ja. Ja, ja. Hé, je woont ook hier? Nee, je woont een oude mevrouw en die heeft nu een huis gekocht op een andere plaats. Die is weduwe geworden en die ben ik gewoon aan het helpen met verhuizen. Wat lief. Ja, via met een paar vrienden, ja, zit die aan het helpen, ja. Oh, dat is een kennis of een vriendin Ja, van ja. die pa. Ja. Nee, het is een vriendin van me en daar de man van. Oké. Daar is het, en dan heb ik nog een kameraad is me aan het helpen, dus dat is nu de laatste. En dan is het klaar. En dan, Als ze lang genoeg wacht, Rudy, Ja. dan zou ze af en toe even een dan cupje komt te nog de boete, voorschijn dan komt komen. nog de boete. Dan kun je nog naar boete. Ja. Dat is de bewuste mevrouw. Dat is in de, kwestie. ja. Want die mevrouw die geeft nog iets kleiner. Ja, dit is die ben je de achtste. Maar dit is ook leuk. Ja, ja. Huurt dat er nog bij? Ja, ja, ja. Inclusief het vieverke Tot aan de erachter. vever erachter, ja. Ja, Is er alleen eens naartoe gehaald heeft? ja. Ja. Ja, het is al verkocht. Dierenarts van Brunsum, Gardeniers, heeft het gekocht. Oh, Ja. Maandag dinsdag wordt het officieel beschreven. het is een leuke plek. Ja, hier, hè? dat is een leuke plek, ook een machtig pand. Dat is echt, er moet natuurlijk wel veel gebeuren. Ze hebben niet 40 jaar gewoond en eigenlijk weinig aan gedaan. Maar ja, daar zal de nieuwe eigenaar wel doorheen gekeken Ja, hebben. ja, die heeft het bouwkundig advies en zo het inwinnen. Hè. En dit is de 18e pick-up met rotzooi. Hoeveel zullen het er weer, denk je? Nou, ik denk nog één, dan is het weg. Nog één, en dan Ja. ziet je gewoon met pick-up. Dan is het gelukkig. Ja, maar ja, het woord zit het al, hè? Ja, ja. Er is zoveel gemaakt, hè? Ja, ja.
om dingen op te pikken en vervolgens, dit gaat allemaal naar de stort. Ja, ja. Enorm leuk. Maar wat grappig om te... Heb je vliegangst of zo? Nee. Nee. Nee, want ik ben al wel naar Ierland en zo geweest. Maar nee, ik heb geen... ja, en kijk naar Amerika voor een week in te gaan, dat loont zich niet. Hè. Nee. Nee. Zie je is wel in Amerika, denk ik, geweest. Oh, en... Ja. Staat er toch op? En huurt die huurt bij jou? Nee, dat is een vriendin. Dat is een vriendin? Ja. Oké. Ja. Maar ook, heb je wel je hebt een partner? Ja. Ja. Die is er nog niet bij? Die is er niet bij. Nee. Nee. Die is er niet bij. Die is toes met de peertjes bezig. Ja, ja. En Kinger? Ene zoon. Een zoon? Ja. En die woont ook in de buurt? Die woont in Born. Ik woon zelf in Oppig en die woont in Born. Oh, oké. Ja. En deelt hij de passie van pap ook? Nee, helemaal niet. Ook niet de auto's en zo? Nee, En... je hebt wel een autopasje, maar die had een Opel-tik. God. Wel General Motors, maar dat je nog eens. En gaat dat dan ook wel eens dukker een beetje tegen elkaar op? Pap met zijn Amerikanen en hij met zijn... Nee, want hij riet ook met Amerikanen. Oh, zo, oké. Oh, ja, dat mag wel? Ja, vorige week is er met de Mustang Cabrio is er gaan rijden. Dus, ja, oké. Ja. Dus hij mag van pap wel de oogappeltjes meenemen? Ja, goed. Dat is mijn ene zoon. Hè. Dat is niet zo moeilijk dan. Hè. Ja. Uiteindelijk is het toch allemaal voor hem. Dus. Ja, nee, maar er zien ook autofielen die er mogen echt niemand anders in rijden dan... Nee, maar dat heb ik niet. Nee. En poetsen? Ziet je een poetser? De auto wordt wekelijks riep, wordt iedere zondag toetsgepoetst, ja. Ja. Maar deze, daar kreeg niet zoveel bij mij. Maar ik moet deze gewoon gaan opknappen. Ik ben blij dat ik het nog niet gedaan heb. Want En ziet je handig zat om dat zelf te ja, doen? voor een groot gedeelte wel. Ja. Is dat een kwestie van gewoon beginnen of heb je altijd twee rechterhand gehad? Ja, ze zeggen allemaal dat ik vrijhandig ben. Dus Ja? Ja. Ik kan dat zelf natuurlijk moeilijk veroordelen. Wat heb je altijd gedaan dan? Mijn werk, ik werk bij, als banenmakelaar bij de gemeente. Dus ik doe nu met een afstand tot de arbeidsmarkt, bijstandsuitkering doe ik dus plaatsen bij werkgevers. Dat is eigenlijk mijn baan. Maar zo, klussen, auto's restaureren, zelf een huis gebouwd, allemaal dat soort dingen. Ja. Samen met vrienden. Is dat toevallig dat je Ja, dat ziet gewoon doen als werk? Of ziet je wel een mensenmens? Want volgens mij ziet je een mensenmens. Ik ben wel een mensenmens, maar dit is toevallig dat ik bij de gemeente terecht ben gekomen. Ik ben van origine geen ambtenaar. Er wordt wel, ik ken zelf ook voorbeelden dat bij bepaalde gemeentes het lastig is of lastig wordt gemaakt om mensen met een afstand tot de arbeidsmarkt ook daadwerkelijk aan het werk te krijgen. Is dat niet, heb je het soms ook niet lastig met alle regels die er zien? Ja. Mensen die een beperking hebben of Absoluut. wat dan ook of zo. Ja. Weet Ja, je dat er zelf merk- niet ook wel een stureluurs van? Nou, nee, dat niet. Er is natuurlijk ook heel veel voldoening als die nu net wel aan de gang is. Ja, maar de merk wel nu in de huidige tijd dat schaarste op de arbeidsmarkt, dat de werkgevers ook meer openstaan. Dus voor u met een beperking of een afstand op de arbeidsmarkt toch te pakken. Dus op dit moment, nu het allemaal weer eens een beetje is aangetrokken op de Ja. arbeidsmarkt, in de zin van dat er veel banen zien Ja, en dat er veel vraag is, ja, nu gaat gemakkelijker, ja. gelukkig. Ja. Want als zelfs dan het nog problematisch was, Dan wordt het lastig, ja. Dan wordt het heel lastig, ja. nou is dat een heel persoonlijk contact die je dan hebt Ja. met Lu, hè? Ja, Is dat iedere keer een kleine overwinning als ze immers weer aan werk geholpen heeft? ja, is wel altijd leuk, ja. Ik krijg ook hele dankbare reacties van Lu zelf. Hè. Want de volksmond heeft natuurlijk een bepaalde mening over Lu en de bijstand. En natuurlijk zijn er ook Lu waar we allemaal van denken, die willen niet. Maar er zijn ook Lu die gewoon door pech of door omstandigheden erin komen. En die dan heel blij zijn dat ze geholpen werden. Ja. Ja. Ook 55, 60-plussers die wat door omstandigheden in de bijstand komen. Precies, en door, juist bij die mensen die een bepaalde, hè, want we gaan ook langzamerhand de kant op, hè, dat we bij de wat Ja. oudere jongeren Ja, huren. ja. Er zit natuurlijk in die doelgroep zit heel veel kennisduk. Ja, heel veel. Ja, heel veel kennis en ervaring. En ja, bedrijven merken dus nu ook dat ze er handig gebruik van kunnen maken. Hè. Ja. Het is niet alleen meer van we moeten een zo goede koers mogelijke arbeidskracht hebben. Een beetje kennis is altijd nog wel Bij sommige bedrijven speelt dat natuurlijk wel. Er zijn toch ook bedrijven die kijken puur naar het financiële, maar er zijn toch ook wel heel veel bedrijven die kijken naar de kennis en de ervaring. Ja. Ja.
Had ik nooit gedacht. Nee. Dat heen een ambtenaar Ja. langs me stond. Toch is het zo. Ja. Ja. Maar volgens mij, Van origine niet echt, nee. nee, wat heb je dan vroeger geleerd? Ik heb commercieel HO heb ik gedaan. En uiteindelijk ben ik na 18 jaar PTT ben ik bij een steenhouwerijnborn terechtgekomen als bedrijfsleider. En die ging helaas, die is overleden en het bedrijf verkocht, ben ik daar weggegaan. En uiteindelijk ben ik in 2008 bij de gemeente Brunsum terechtgekomen. Wat grappig. Ja, hele aparte carrière. Ja. Ja. Rudy, als u nog eens op de Keienkumstation, dan werd ze met wissen te maken kiezen, hè? Ja, joh. Ja. Ja. Hoe is het met de vliegen trouwens, in Brunsum? Geen idee, wat is toch in bijzonders met? Ja, dat was toch een vliegenplaag? Oh, weg. Oh, dat is dan ook voorbij gekomen? Dus dat heb ik niet gemaakt. Oh. Ik ben veel boete en daar heb ik er niet zo last van. Ja, Oké. ik ben de hele dag onderweg, dus ik heb er geen last van. Ja. Ja. Is het, want dat merk ze ook heel druk, dat heel veel ambtenaren die bij een bepaalde gemeente werken, dat die, ja, dat gebeurt, dat komt voor, dat ze niet in die gemeente wonen. Je woont ook niet in de gemeente Brunsum. Ziet je dat zelf als een beperking? Nee, helemaal niet. Nee? Nee, nee maar goed, ik ben zelf geen oostelijke mijnstreker, dus ja, ik woon in Obbig zelf, in de westelijke mijnstreek, dus ik zit daar prima, lekker landelijk. En bovendien, je hebt niks met woningbouw of wat dan ook Nee, te maken. nee. Ja. Ja, nee, dat heb ik helemaal allemaal Mensen zijn nu vaak. Ja, leuk ja. Ja, en hoe leuk is het dan ook om Eemes? Je moest helpen, ja. Ja, dus, ja, ik doe dat aan de kameraden wat net ook zeiden, maar dat deed dat ook. Ja, ik vind dat gewoon niet, mezelf is leuk. Wordt dat nog maar wat meer gedaan in plaats van maar zeggen het kost zoveel, het kost zoveel. Een zaterdag goed besteed. Ja, precies. Oké. Hey, dankjewel. Dankjewel. We zien, het is een eenzaam geworden. Ja. Met allemaal mensen, allemaal weggedoken. Alles weggedoken. Allemaal weggedoken. Ja.